dingen waaraan ik me als docent irriteer in de klas. Ten eerste, stiekem kauwgom eten in de les. Ik ben begonnen als stage, dus toen wie ik juf Demi, want ik had de pabo dienen. En uiteindelijk had ik mijn stage hier al rond en dan ben ik hier gaan werken. Dus ja, ik wil altijd juf worden, dus daarom juf Demi. Maar uiteindelijk is het dan mevrouw Hoekstra. De 27-jarige Demi Hoekstra uit Boetenpost maakt het al goed 4 TikTok-filmpjes voor het onderwijs. En daarmee bereikt ze een hele soort meisken. Ik ga nu 42.000 volgers. Het eerst, dat zegt bijna niemand naar de TikToks, alleen ben uit de klas en zo. En daar die ik het echt voor. En uiteindelijk dan is het viral en dan steeds vaker en steeds vaker. Wat uit verveling begon, roen uit staat een grote hit op TikTok. Ja, dat weer een coronatijd. Dat iedereen wat TikToks maken, want ja, iedereen verveelde zich wat. Dus toen deed ik eerst dansjes en zo. En toen later dacht ik, maar dit is misschien ook wel leuk om te combineren met mijn onderwijsachtergrond. Dus toen had ik zo wat meer TikToks in de klas maken. De filmpjes gingen bij Demi bij namen over het onderwijs, maar er is ook ruimte voor andere soorten content. Ik deel dan net de band per se, maar dan maak ik video's mee dat ik les jou. En dan deel ik meer lessen of andere leuke dingen die we doen. En soms ik wel gesprekken met band in de klas. Dan film ik mezelf en dan deel ik dat gesprek. Maar ik dans met band. Of nou komen de leerlingen naar me toe. Dus als ze een dans opnemen of ze we dit doen, dan doen we dat ook. Zelfs had Demi ook wel een paar favoriete video's die ze terug die jaren in opnam had. Nou ja, ik ga een paar, ze is maar daar bovenaan dan opsleen. En dat ben dan die hand dance, ben dat. Dus die ga ik een keer die in je voor een TikTok workshop. Dus dat ben wel leuk. En die ben ik echt 4 of 6 miljoen keer bezoen. Dus dat is dan ook wel grappig om te zien. Dat dan net alleen Nederlandse mensen het joggen, maar ik, vooral China zit er die video's joggen. Dus dat is dan ook wel leuk. De meeste collega's die vinden het wel leuk. Maar ik weet dus ook net waarom die filmpjes al je beshot. Sano en dan Jerk, vooral van collega's van... Nou, mijn band had die jongen op TikTok, die vindt het helemaal leuk. Wel leuk. En wat vind je leuk hoor? Nou, gewoon wordt ze bekend een beetje en dat. Heel leuk. En heb je ook een favoriete video? Toen we op de schoolfeest waren en we de dansje deden. Als ze dan een TikTok jong had, dan zeggen ze... Oh ja, ik zeg een TikTok en ik zeg mijn eigen handen op het beeld. Of ik zeg deze TikTok of wat grappig. Dus ze vinden het meestal, de meesten vinden het heel leuk.